Hallo, leuk dat je kijkt naar deze aflevering van Vita TV. In deze Vita TV specials zijn wij aanwezig bij de Sinterklaasviering. In deze Vita TV special zijn we bij de onderbouwviering. Maar voor de viering hebben wij speciaal voor jullie nog een aantal eerste klassers geïnterviewd. Ja, we gaan weer even het eerste klas interview, want het is traditie met de Sinterklaasviering. Hier hebben we een eerste klas, daar gaan we lekker niet naar binnen. Grapje. Nee, we gaan wel naar binnen bij het heerlijke, luidruchtige praktijklokaal van Beeldende Vorming. Dat 1.15 heet. Waarom? Omdat het kan, doen we dat. Dat doen we omdat het kan. En dan hier hebben we een gast achter een houten plankje. En ik ga aan die gast vragen, heb je zin in de Sinterklaasviering? Nee. Oh ja, ja, ja. Ja? Ja. Ben je een beetje braaf geweest dit jaar? Ja. Ja? Ja. Ja, helemaal niks stouts gedaan? Nee. Heb jij wel wat stouts gedaan? Nee hoor. Nee. Ja, mag ik nu wel iets? Nou, dat vind ik wel een mooie. Wie heeft er hier wel iets stouts gedaan? Allemaal. Allemaal. Nog makkelijker. Nee. Nee, je mag niks stouts op. En denk jij dat jij bij Sinterklaas geroepen wordt? Denk ik. Ik weet niet zeker. Ja, heb je het verdiend? Denk ik niet. Ja, je zit hier zo alleen. Maar heb jij zin in de Sinterklaasvier? Oh ja hoor. Ben jij een beetje braaf geweest dit jaar? Ja. Ja? Dus je hoeft niet mee naar Spanje? Nee hoor. Nee. Ik zeg dat, nou goed. Jongen, wil jij mee naar Spanje? Nee. Ja, ik wil wel mee hoor. Meisje, ik wil wel naar Spanje. Wil jij niet naar Spanje? Ik wil wel naar Spanje. Dus het hele jaar door toch lekker warm? Ik hou niet zo van Spanje, sorry. Ik hou van Spanje nog. Sinterklaas wonen en je mag op het strand liggen. En mevrouw de Jong, wie als ik nou uit deze klas iemand zou hebben, wie zou het allerergste gestraft moeten worden door Sinterklaas? Nou, ik eigenlijk niemand heel erg gestraft. Een klein beetje mag wel. Misschien Joey wel eens. Die doet rare dingen met stoelen. Oh, nou, Joey, vertel eens wat jij zoal doet met stoelen. Ik hou ze boven mijn hoofd en ik stamp ermee op de grond. En best wel veel dingen. Ik zit erop. Ja, ja. Sommige dingen mag je niet doorvertellen. Toch zijn er twee jongens die anderen daar al te graag mee krabben. Maar het is niet zo dat die mening ook voor hen zelf geldt. Ze vinden namelijk zelf dat ze niks door hebben verteld. Ze houden van grappen, vaak ten koste van anderen. Maar Sinterklaas wil er al te graag iets aan veranderen. Op een volkomen rechtvaardige manier worden ze terecht gewezen. Onder het motto van voorkomen is beter dan genezen. Hebben wij een oplossing voor uw probleempje bedacht? We zullen zo zien wie het laatste wacht. Sinds een tijdje ziet onze Sint dat hier op het Olbert een echt prinsesje bevindt. Dit prinsesje is bij velen bekend en ondertussen heel wat aandacht gewend. Zij giechelt wat af in de gangen met haar vriendinnen, altijd valt er weer een knappe bovenbouwer te beminnen. Zo kent zij jongens en meiden uit verschillende jaarlagen, die haar bij deze willen plagen. Maar niet alleen jij werd gezien door onze lieve Sint, ook het betrouwde bubje dat zich hier bevindt. Ik kreeg talloze aanmeldingen van deze jonge man, met de vraag of ik nog iets met hem kan. Want volgens velen gedraagt hij zich als een echte prins, en ook dat is niet naar ieder zin. Met deze bekleedpartij hopen wij dat jullie gewoon weer een dagje kind zijn. Verder heeft de Sint te horen gekregen dat iemand hier zijn liefde voor One Direction niet heeft geschreven. If only you saw what I can see, you understand why I want you so dead with me. Right? Dit jaar zit er ook een stoute jongen in klas 2. Hij heeft heel wat misdaan en dan komt er niet meer weg. Nee, nee.
Schelden, trappen, roddelen en knorren, een heel lijstje, kreeg de Sint. Dit varkentje moet dus nodig gewassen worden. Eens kijken wat hij daarvan vindt. Kom maar naar voren, Jaro Marcia uit klas 2D. En de dames die hem hebben opgegeven, mogen ook mee. Sint moest dit jaar ook een leraar kiezen om door zijn pitten te laten slapen. Hij had er al gauw een in de smissen die om zelf voor de klas staat te ploffen. Sint wil dat iedereen doet een eerlijk delen, enkel in je eentje eten voor de klas. Maar in de klas zijn ze met velen, voor Sint geeft dat geen pas. Nu mag je wel in je eentje pepernoten eten en dan proberen te doen alsof je fluit. Dan kunnen de kinderen eens lachen. Kom maar eens bij de Sint, meneer Kruid. Ah. Meneer Kruid, u heeft uw gedichtje gemist. Maar de bedoeling is dat we dadelijk uw mond vol gaan stoppen met pepernoten. En dat u daarna op de grond moet gaan zitten. En dan moet gaan proberen te fluiten. En als dat niet lukt, blaffen. Voor dit mooie jaar. Hopelijk heb ik het nu wel goed voor elkaar. Zodat ik volgend jaar dus niet zo terug te komen hier. Want... Dit was deze aflevering van Vita 2 Special weer. Heel graag tot de volgende keer bij Vita 2 Special. Hoi!